De Frieske musea doen het de laatste jaren goed en ook 2015 is een prima jaar. Liggen nog de helft van de bezoekers komt van buiten de provincie en dat het onder oren te krijgen met het verskaat om musea. We hebben overal gewoon goede musea. We hebben een divers aanbod. Als je naar Moddergat gaat, verwacht je een heel ander verhaal dan bij het Kazemattenmuseum. En ze hebben allemaal extra activiteiten en ze weten die ook steeds beter met hun PR onder de aandacht te brengen. Het Natuurmuseum koerst al op het beste hier uit het bestaan. De tentoonstelling Animal Inside Out loekt meer dan 50.000 bezoekers. Voor het hele jaar komt het bezoekersaantal van het Natuurmuseum dik boven de 90.000 te lezen. Het Keramiekmuseum Prinsessenhof die goede zaken bij een expositie oer thee. We hebben hele leuke tentoonstellingen gehad. Er zijn veel mensen op afgekomen. We hebben Op de Thee gehad bijvoorbeeld in het Keramiekmuseum Prinsessenhof. Een hele leuke tentoonstelling waarvan mensen uit het hele land zijn komen kijken. En nu gebeurt dat weer voor onze nieuwe tentoonstelling de 20e eeuw. Keramiek als spiegel van de tijd. De loekers in het Friesk Museum binnen de tentoonstellings oer Breitjen en oer Goudschotten. Toch docht het grootste museum van Friesland het minder als verliezen hier, doet het dik oer de 100.000 mensen de kassa passeren. Vorig jaar hadden we, was het eerste jaar dat we echt open waren na de opening. Dus daar zijn heel veel mensen op afgekomen uit het hele land om ook het gebouw te zien. En dit jaar inderdaad iets minder, iets van 10.000 minder. Maar we zijn alsnog boven verwachting hoog geëindigd. Want we dachten dat we 80.000 bezoekers zouden trekken. En het is meer, dus we zijn alsnog heel erg tevreden. Friesland had dik 20 musea. Ze vertellen net alleen nog het verhaal over cultuur, identiteit en skiertnis van de Friezen, maar binnen het tiergewichtig voor de economie joertedij. Je kan er nog eens met een gezin naartoe of met z'n tweetjes gezellig op uit. En dan wordt er ook nog allerhande zaken omheen besteed. Gezellig kopje koffie, toch nog even de uitverkoop of even winkelen. Het is ook prima voor de lokale economie waar die musea gevestigd zijn.